Dit programma wordt u aangeboden door Centerparks. Ja, welkom terug bij Thuis in Limburg, hier vanaf Centerparks in Peer, Centerparks Erpenheide. En inmiddels aangeschoven en al 25 jaar in het artiestenvak, Wim Rijken. Ja, dat klopt. 25 jaar, Maurice. Goedemiddag. Ja, ik was al aan het denken, 25 jaar, dat is een hele tijd. Ja, Ja. dat is 5 keer 5 jaar. Maar je ziet er nog jong uit, dat bedoel ik. Nou, is dat zo? Nou, Ja, vind ik wel. Ik ben niet echt heel jong begonnen. Want ik heb eerst nog een ander beroep gehad. Maar nee, 25 jaar geleden had ik mijn auditie in Carré. En toen had ik mijn eerste musicalrol. En toen is het balletje gaan rollen. Welke rol was dat? In de musical Heimwee met Carrie Tefse, Jaap Stobbe en Connie van der Bos. Ja, je zegt en Connie Ja, van der Bos ja. zo van... Want Connie van der Bos heeft een hele speciale betekenis voor jou. Ja, vooral het zanggedeelte van mijn leven. Ik was oorspronkelijk alleen acteur. En ik werkte bij de Haagse Comedie. En toen dus die auditie voor die musical. En ik dacht eigenlijk nog, zal ik dat nou wel doen? En toen zei die mevrouw aan de telefoon, wij bepalen wel of je kan zingen, dus kom er maar gewoon. Dus ik daar naartoe, schoorvoetend in zo'n trainingsbroekje, weet je wel. Dan sta je op het grote podium van Carré, niemand in de zaal. Alleen 5 mensen met een bloknootje. En uiteindelijk, om een lang verhaal kort te houden, werd ik het. En in die musical zat Connie van der Bos. En die zei, ik hoor elke avond jouw stem door de intercom. Want ik zong een duet met een meisje. En dat vind ik eigenlijk wel lekker klinken. Zouden wij niet eens leuk een moppie gaan zingen samen? En zo is het begonnen. Dus het is niet die contactadvertentie geweest waarmee je... Oh, Connie hebt gevonden. Nee, het is echt heel spontaan gebeurd. We hadden wel meteen een klik. En ik weet ook nog heel goed dat ik haar voor het eerst zag bij de eerste kennismaking. Toen de cast bij elkaar kwam op de eerste dag. En dat ik meteen door haar gegrepen werd door de uitstraling. En we kregen ook een hele bijzondere vriendschap. Niet zo'n vriendschap, zoals werd geschreven ook in die tijd. Maar echt een Ja, werd dat ook echt zo? Ja. Men dacht dat er jonge meer was minnaar dan... en zo. Ja. Maar dat is nooit gebeurd. En maar het was gewoon een hele leuke vriendschap. En dan... Ja, van asperges eten tot lekkere witte wijntjes, tot heel hard repeteren met elkaar. Want ze nam nooit iets voor lief, keihard werken. Dat heb ik ook van haar geleerd. Ja, je hebt enkele hele mooie plaatjes met haar mogen maken. Ja. En die komen ook terug op die feest-cd, zo noem ik dat, die jubileum-cd die je gemaakt hebt. Ja, het album is net uitgekomen Als deze de dag week. lacht, zo heet het album. Ja, klopt. Trots op? Ja, want ik vind het wel fantastisch. Omdat het vanaf de eerste hit met Connie tot en met mijn nieuwe single Als de dag lacht... staat er allemaal op. En dat is dan wel heel... Ja, ik kreeg hem uitgereikt bij een surprise party. En ik wist het echt niet. Mijn hele familie, mijn vrienden allemaal, collega's waren er. En Babette van Veen reikte hem uit. En ik had hem toen ook nog niet gezien. Dus nou man, ik stond echt aan de grond genageld. En kippenvel. Ja, ik krijg het weer. Zie je? Terwijl het hier toch echt niet koud is. Nee, alles behalve. Ja, maar wel mooi. Ja, het was echt te gek. Ik merk wel, bekend Nederland omringt jou dus. Nou ja, ik weet niet. Ja, soms. Ik heb natuurlijk 25 jaar ben je al in producties. En daar zitten altijd mensen in met wie het heel erg klikt. En dan hou je weer contact en heb je weer reunietjes. Ik ben wel van de reunietjes ook. Ja. Ja, je houdt vast aan het verleden, zeg je het dan? Ja, dat kan je soms wel. Ja, soms wel. Ja. Ik heb soms wel een beetje moeite met loslaten, dokter. Dat was iemand anders, dokter Bernhard, zeg ik dan. Ja, dat was Bonnie Sinclair. Daar heb ik het nooit mee gedaan. Marga Bult heb je nou een duet meegezongen. Die dus vroeger met Connie van der Bos. Maar je noemde net al Babette van Veen. Ja. Ik denk van, dat zijn wel hele leuke Nederlandse Nou, artiesten. Babette, dat is fantastisch. Babette en ik hebben tegelijk bij Call TV gewerkt. Gepresenteerd allebei. Daar kennen we elkaar van. Je moet ergens beginnen. Of het nou TV Limburg is of Call TV. Je leert er zoveel van. Dat gaat eens een keer een batterij leeg en je moet weer opnieuw beginnen. En Call TV was natuurlijk 2 uur achter elkaar live ook. Ja. Alles op de camera. En je wist niet wie er kwam. En je moest maar blijven lullen. En maar blijven kletsen, ja. Of lullen, wat jij wil. Dat lukt jou wel, of niet? Dat heb ik daar geleerd. Ja. Ja. Nou heb ik er sowieso niet zo moeite mee, geloof ik. Maar ik heb het vooral daar geleerd. En ik heb, geloof ik, in die 3 jaar dat ik het gedaan heb... 1100 mensen geïnterviewd. Nou, waar kan je dat? Dat is bizar. Ja. Dat is bizar. Dus het was te gek. Nou, en met Babette zing ik ook 1 liedje op het album. Dus toen hebben ze Babette gevraagd... wil jij het album dan uitreiken? Ja, hartstikke leuk. Ja, top toch? Volgens mij heb je het praten ook een beetje geleerd thuis. Het vak ook, want je vader uit de Jordaan. Ik denk, ik zei al bij het introgesprek, ben je een ras-echte Amsterdammer, maar dat is niet zo, hè? Nee, maar mijn vader dus wel. En die kan ook lullen als brugman, net als ik. Dus je zal je kunnen voorstellen hoe de avonden die wij samen doorbrengen zijn. Behalve bij voetbal, dan moet je je mond houden. Maar verder lusten we hem graag. En hij is 82 inmiddels. En het is nog steeds mijn grote vriend. Ja? Ja.
Doe je nog vaak dingen met hem dan? Of, ja, nou, of dat is het wordt echt langzamerhand... samen zwijgend naar het voetballen kijken? Nou, Want ja. ik werd er ook stil van dat laatste EK trouwens. Ja, nou, laten we het daar niet meer over hebben dan. Nee, absoluut niet. Maar nee, mijn vader die is nog steeds jong en levend, hoor. Qua leeftijd misschien niet, zeker niet. Maar hij houdt van een heleboel dingen van het leven. Zoals? Ik ben benieuwd. Zoals? Culinair eten? Of? Ja, eten, drinken, vrouwen, sporten. Hij is toevallig een maand geleden gestopt met tennissen op zijn 82ste. Maar hij fietst nog 3-4 keer in de week 60 kilometer per dag. Dat is Sfeertje. mooi. Neemt hij een pakje brood mee. Ja, zo maar hartstikke duur onderweg. Ja. Ben jij sportief, Wim? Nou ja, ik mag dat... Nou, ik was dat altijd wel. Ik zeg je heel eerlijk, ik ben het de laatste 2-3 jaar een beetje te weinig. Ik had een schouderblessure, dat is geen excuus. Want het is al lang over. Maar ik had al wel weer in shape moeten zijn eigenlijk. Ja. Maar volg je de sport? We hebben natuurlijk een echte sportzomer. Ook een van de redenen dat we hier nu zitten. De Olympische Spelen aan de gang. Ja, ik verheug me erop vanavond, hoor. En morgenochtend om 8 uur, geloof ik. Wanneer zijn de zwem... morgenochtend om 8 uur, om 10 uur, ik weet niet precies. Aantal weken door. Ja, maar morgen de eerste, meteen de dames 4x100 meter vrije slag. Ja, de serie 's morgens en de finale 's avonds. Ja. Dus het eerste goud kan morgen binnengehaald worden. Ja, voor de kijkers, dat is afgelopen zaterdag gebeurd dan. Ja, niet iedereen bij Call TV pakt dat dan gelijk. Nee, ik dacht dat we... Oké. Ik wil naar jouw album toe. 25... Foutje, sorry. Ja, maakt niks. 25 jaar... De nieuwe hitsingle Als de Dag Lacht. Ga je dadelijk ook ten gehore brengen? Ja, graag. Ja, maar wil je nog wat kwijt over het album? Ik ben... Ja, nou, ik heb alle teksten zelf geschreven. De muziek schrijf ik samen met Hans Rusje de laatste jaren. En het zijn elke keer weer een soort geboortes van kindjes. Want het gaat altijd over iets wat ik meegemaakt heb of wat ik heb gezien bij anderen. En dan, je begint met niks. Ik begin met een riedeltje. Dan zing ik, hey Hans, ik heb een riedeltje van... Als de dag lacht, en dan zit ik een beetje zo te pielen met hem. Als hij op zijn gitaar, zijn keyboardje. En uiteindelijk is er dan na een week of 2, 3 een liedje klaar. En dat vind ik wel te gek om te doen. Je bent wel een duizendpoder zo. Zelf schrijven, acteur geweest, Call TV gedaan, in de horeca gewerkt. Niet voor één gat te vangen, hè? Nee. We gaan eens kijken hoe het zingen jou afgaat. Okay. Hier is hij dan, dames en heren. Wim Rijken met zijn hitsingle Als de Dag Lacht. De ochtend schudt zijn veren, ik rek me lekker uit en draai nog even om. Hoe zal het gaan? De dag zal het me leren, dus laat ik me verrassen als ik mijn bed uitkom. Zoveel om te zien, alles om me heen en de inspiratie voel je zo meteen. Langzaamaan, ik heb alle tijd, ik laat de boel en wil alleen genieten van alles wat ik voel. Als de dag lacht en me meeneemt in de morgen, laat ik mij verleiden door de tijd. Als de dag lacht, voel ik me geborgen en wentel me vol overgave in tevredenheid. 9 uur, een douche en een kop thee. Zo komt mijn lijf tot leven, maar mijn hoofd wil nog niet mee. Om 11 uur, na koffie met de krant, wandel ik de deur uit, ik zal zien waar ik beland. Overal naartoe, alles om me heen en de inspiratie voel je zo meteen. Kom maar op, ik heb alle tijd, ik laat de boel en wil alleen genieten van alles wat ik voel. Als de dag lacht en me meeneemt in de morgen, laat ik mij verleiden door de tijd. Als de dag lacht, voel ik me geborgen en wentel me vol overgave in tevredenheid.
Als de dag lacht en me meeneemt in de morgen, laat ik mij verleiden door de tijd. Als de dag lacht, voel ik me geborgen en wentel me vol overgave in tevredenheid. Als de dag lacht en me meeneemt in de morgen, laat ik mij verleiden door de tijd. Als de dag lacht, voel ik mij geborgen en wentel me vol overgave in tevredenheid. Ja, dat was Wim Rijken. En als u net als ik de klanken van Wim Rijken kunt waarderen, dan kunt u een cd van hem winnen. De jubileum cd 25 jaar Wim Rijken. Als u antwoord weet op de volgende vraag: met welke bekende zangeres zong Wim Rijken 2 duetten op deze cd? Het is in het gesprek straks verteld. Dus welke bekende zangeres zingt 2 duetten met Wim Rijken? Stuur uw antwoord naar redactie@tvl.nl en de eerste 5 krijgen zo'n mooie cd. Alle remmen los, zou ik bijna willen zeggen. Dat is ook de titel, het bruggetje naar ons volgende onderwerp. Patrick Smeets die weer langs de snelweg plaatsneemt. Hi. Hallo. Hallo. Jullie vinden het leuk, hè? Ja. Hey, waar komen jullie vandaan en waar gaan jullie heen? We komen uit Rotterdam en we gaan naar Salau. Je weet toch waar Salau ligt, hè? Ja. Waarom heb jij deze jas aan? Nou, ik dacht, we moeten met een bus. En 's nachts wordt het heel koud. Dus dan moet ik natuurlijk een jas aan hebben. Ja. En het conceptdekentje, dat... Ja, maar dat mag niet. Dat zijn hele strikte voorwaarden. Je hebt allemaal afmetingen en je koffer mag maximaal zo lang zijn. En je mag geen extra dingen erbij. Serieus, mag je geen dekentje meenemen? Nee. Maar je hebt hier een tas, nog een tas en je koffer. Ja, dat mag allemaal. Dat is een beetje ongemakkelijk. Dus eigenlijk ga je die niet kunnen meenemen, vermoedelijk. Wat? Dat ga je niet kunnen meenemen dan, als die mag. Nou, dit mag wel een kussen meenemen. Om op te liggen. Maar een deken niet. Nee. Ik geloof daar helemaal niks van met die regels. Nee, we hebben speciaal gebeld of je een kussen mag meenemen. Maar het deken, dat heeft ze niet gevraagd. Dat hebben we niet gevraagd. Dus voor de zekerheid dan maar niet. Nee. Nee, vandaar dus... Kippetjes. Ja, dat blijkt. Is dit dan de eerste keer dat jullie dit gaan doen? Of? Ja, eigenlijk wel. Ja. Jullie weten het nog niet zeker of het de eerste keer is. Jullie zijn heel verwacht, heb ik het idee. Ja. Ik heb niet zoveel geslapen vannacht. Nee, Daardoor... dat blijkt. Nou, Een beetje een schoolreisje net. Ja. Ja. We willen eigenlijk dat ze de Lion King gaan draaien. Ja, dan heb ik een tv'tje, de Ja. bus. En dan kan je, maar ze draaien geen films, dat was best jammer. We hadden eigenlijk gehoopt dat we High School Musical gezien krijgen. Lekker, ja. Ik vroeg me dus af wat jullie in je koffers hadden. Want dat is eigenlijk waar ik een beetje mee bezig ben. Openmaken? Nou, als het kan, ja. Oh, ik heb de mijne op slot met een sleutel. Op slot, met een code. Oh ja, En als het in beeld ja, komt, en dan die wordt- ben je vergeten Ja. zeker. Nou, ik wilde hem eigenlijk gaan zeggen al bijna, maar dat doe ik maar niet. Ik beloof je bij deze dat we de code niet in beeld zullen brengen. Oké, zal ik hem openen? Nee, Ja. maar dan valt alles. Ja, ik help je. Oké. Maar moeten we niet naar onze bus? Want als dan moeten we straks hier blijven. Die bus is er nog helemaal Vindt niet. hier natuurlijk ook helemaal de bom. In Nederweert. Nou, Nederweert is toch best Nou. leuk? Gaan we dat even fixen? Ja. Is er normaal iets duidelijker in waar ze mee bezig is? En wat ze Volgens wil? mij is Of het ze altijd dit onder soort, invloed op dit moment. dit soort wazige zooi Denk ik. allemaal? Ja, een beetje wel. Ja, van Maar het is nu... Oh, dit is gewoon een manier om zeg maar je... ja, dit is een... Ik heb het nog niet verteld, maar dit is inderdaad een stiekeme drugscontrole. Ja. Kijk, het is allemaal heel handig, slippers. Dat is als je iets aan je voeten wil.
Oh, wauw. En, kijk, ontbijtkoek. Zodat je weet dat je wakker bent. Ja. Ja. En, Nou, ik vind deze wel leuk. ja, leuk hè? This is not your suitcase. Nee. Maar, Het is wel van mij. ja, ik wou net zeggen, vind je dat zelf niet verwarrend? Ja, ik vind het wel verwarrend, want als ik dan zeg maar mijn koffer pak en denk, oh shit, het is niet van mij. Weet je wat er staat er, this is not. Dit is voor de douane Ja. bestemd, neem ik aan. Of wie Nee, moet, dit moet Want- je labelen. Anders dan als het kwijtraakt. Ja, dat is goed, maar dit gedeelte, want dit ziet normaal niemand behalve Nee. jij. Ja. Ja. Ja, dus dat is Kijk, en we leuk. hebben dit. Aardappel in blik. Waarom? We- Waarom? Ja, we zitten op een camping. Dus we moeten zeg maar creatief met koken. Anders dan gaan we dood. En dan is je oplossing dus, ja wacht even, aardappel in blik. Kellogg's. Ja. Nog meer Ontbijtkoek. ontbijtkoek. Heel veel Ik hagelslag heb het echt helemaal natuurlijk. speciaal ingericht, dat het goed zit. Ja, dat Dus is... ik helemaal door de war. Sorry hoor, ik leg het weer allemaal precies Nee, terug. is helemaal Want goed. ik krijg daar een ruzie met We je, dat hebben wil nog ik niet. meer groenten. Poontjes, Ja. zodat je ze kunt doppen. En Ha, ha, natuurlijk ha. zonnebrand. Ja, en dit is voor als je Dat is een... een lamp. Als je dan naar de wc moet, dan doe je zo. Klik. En dan kan je zo naar de wc. Maar we moeten de bus halen, anders dan moeten we in Nederweert. Nee, dat wil ik je niet aandoen. Ik denk niet dat het leuk is. Nee, dit is prima zo. Ik denk ook dat we wel het maximaal haalbaar uit dit gesprek hebben gehaald. Dus fijne vakantie, dames. Het was echt hartstikke leuk. Ja, ik hoop dat jullie de weg terug nog kunnen vinden en goede reis. En met alle remmen los zijn we aan het einde gekomen van deze Thuis in Limburg. Maar morgen zijn we weer bij u terug. En we doen dat met de voorzitter van het Vlaams parlement. En dat is de heer, ik moet even kijken, Jan Peumans. Verder vieren we de verjaardag van good old Frans Curver, 75 jaar inmiddels. En als artiest is Alwin te gast. Bedankt voor het kijken en uiteraard graag tot morgen. Hoi! Dit programma werd u aangeboden door Centerparks.